Nou gaat in de Harmonie de nieuwe solovoorstelling in première van Teun Plantinga, Grutte jonge jitter. Maar op 7 april wie er al in première in Amsterdam. Dus hij doet dat nog even speciaal voor het Frieske publiek. Die première. Wij waren bij een try-out in Veenwoudsterwal in café-restaurant Doekeloek. En dat is voor Teun een thuiswedstrijd. Als liet Jankje al binnen altijd al people beklauwde, dan weet je het wel. Ja. Ja, hij komt door. Legerskwallen, kleuterskwallen weer te zijn. Ja. Ja, hij had wel wat speciaal. Geen zonder mij op wij mij die dreef. Teun Plantinga is 28 jaar en viert dat hij 10 jaar in het theatervak zit. Mooie solovoorstelling. Grutte jongen, die jit door zijn jeugd in Veenwouden. Het is goed, al snap ik het net. Is mijn zang net te loerd? Teun het voor zijn jongste jeugd al altijd de haatrol op Eerske. Als grappenmaker, maar ik als pestkop. Hij denkt in het grut en is niet benauwd voor. Jong is een thuiswedstrijd met oude bekenden. En dat is misschien nog wel spannender als Theater Bellevue in Amsterdam, met Grutte jonge jeder in première gaan. Je kennen ze hem en de types die te spelen zitten vaak in de zeel. En zien nooit de mem komen. Alleen maar dij, omver mij die mij. Alleen omver mij die mij. Feestjes, de onderdag ging naar mij. En feestjes van mijn zus, daar zit ik altijd bij. En dan moest ik iets jongen of iets kijken dan nog mijn stemke. Altijd met patches of dat soort dingen. Ik bedoel, op squalreisjes dan weer een bonte avond. En dan gingen we altijd steltjes. Iedereen hier een vriendje of vriendinnetje. Maar ik hier dat net. En dat woer ik bewust net, want ik wist op de jonne, er moesten jonne komen dat die steltjes trouwd worden moesten. En dat moest ik doen. Dus ik kon net in ik wie net een steltje, nee, ik wie de dominee. Nou je. Troetelbeertjes. Nou, dat is fantastisch. Smink op en... Ja, grappig. Maar dan ben we met z'n allen dan de troetelbeertjes. Hij heet hem als clown. En die zocht het voor het eerst? Die zocht het voor het eerst. En dat vind ik heel spannend. En er zit bijvoorbeeld het eindlied, gaat om mijn ouders. En het moment dat ik al voort ben, in het Westenweijen, en dat ik op een ronde van bed zit. En nou ja, dat ze me iets meehouden voor het leven. En dat zit helemaal aan het einde. En ik heb me daar nou al. Ik merk nou dat ik er zenuwachtig van word. Ik denk, ik ben benieuwd dat ik het zelf doe. De mat een moor omheen, denk ik. Wil ik het zongen. Het is echt een intiem nummer. dit zit in mijn solo, hè? De Christen tjensten in kerken. Dat vind ik echt belangrijk. Ik neem nu even mee naar een snijds noemen. Gewoon snijds in kerken. Een mondlied. Ik ken het wel. Ik zit in het kerk, gewoon een ordinaire snijdsdienst. En de hit der psalmen komt voorbij. En we zitten in het liedboek. Maar ik zit jong om te zien. En ik denk, daar ben je toch mee bezig. We zitten verscholen in dat liedboek. En werden de bezieling, werden de passie. Want waar zongen we deze psalmen en taak van waar is dat? Dus ik steen op. En ik zeg erop, de dominee knikt dat het goed is. En ik viel de spotlight. Gewoon de zinnen die troot glas in lood zou op mijn stient. En ik zeg om je heen. En ik denk, ik zal je alleen wat zien moeten. Scheepke onder Jezus hoede met de kruisvlag hoog in top. Neem als arke der verlossing allen die in nood zijn op. Al staat de zee ook hol en hoog en zweeft de storm ons voort. Wij hebben Vader, Zoon aan boord en veilig strand voor Die eerste plan, Twailien, toen ik het idee bedacht van ik ga nog comedie dienen. En dat houdt natuurlijk net op, maar ik wil heel graag een keer echt alleen nog op de ontroering zitten en mooi van die luisterliedjes jongen en meidje. En, maar ik kwam er al snel achter dat past bij mij. Maar net oorloeren lang. En meestal verwacht je bij mij van, we moeten leidsen, jongen. Dus willen. En ik had het lange lief. En ik bedoel, daar komt bijna automatisch de slapstick uit. Dus ik moest dat gewoon inzetten. Zo denk je wonder dat in op de treien houdelijk een strand. Wat ooit zo mooi begon als treienkerdijs onuitputtelijk geslachtsgymnastiek. Eindigt al snel in de 2 keer per week.
Opvallen door de sociaal onveerde 2 keer per jaar seks. En ja, Bijtske, ik jij die denken. Ik wil een keer vernemen hoe het weer om de teugels zelf in handen te houden. Dat vond ik heel belangrijk, want ik ga natuurlijk heel veel in groepen werken. En ik ben echt een groepsmens, merk ik. Maar ik heb af en toe het gevoel dat ik op toneel stier. Dat ik dacht van, dan op bepaalde scènes, hier krijg ik even wat langer door in maat. Want hier krijg ik nog even een grap in kletsen kind. Of, nou hier ze nog even een goal met kind. Dat gevoel. Maar dat ben puur omdat ze op dat moment de teugels hanteert. En het publiek eigenlijk bespielest. Maar goed, dan kwamen we een collega op en die nam het stokje oer. En ik dacht, ja, het zou toch te gek werden om een keer veel te kennen hoe het is om oorloeren dat stokje in de hand te houden. Was het leuk? Ja, te gek. Volle bak, lekker druk. En we praten en we lachen en we delen ons geluk. Totdat jij, vader, me plots aankijkt en een zucht. Jongen, jij bent een vlinder die moet vliegen in de lucht. Sla je vleugels uit. Laat je gaan op je gevoel. Sla je vleugels. Zij is tegen de corona van bed. Ja. Zit er altijd nog even bij huis en dan toen zei mijn man in een, ja, doe best een vlinder, doe maar eens vlenen. Die wie altijd tot zo. Ja. Dus, zij is tegen beurt. Kom, sla je vleugels uit. Komende sneeuw is de Frieske première van Grutte Jongen in de Harmonie in Ljouwert. Daarna is de voorstelling nog te zien in Jestermar, de Gediek, Drachten en Veenwoorden.